er niet afgesproken, Rita. Jij zou minstens 100 worden. En gezien je toonbeloze energie en je niet bestuikte levenslust, gokten wij op 125. Dat je er zo onverwacht, zo plotseling vandoor bent gegaan, was een enorme schok. Niemand kon het geloven. Het was of alle muziek ineens stopte. Ook kwam het even op mij over als een totaal uit de klauw gelopen streek van een diva. Want daar was je, een echte diva. Met je allure, je grillen, je enorme talent, je capsones, je onverslaanbare timing, je grote bek, je kleine hartje, de passie, de bevlogenheid als je zong, kortom, een stralende ster met ritmische voetjes, swingende beentjes en een zingend hart. Als ik niet meer kan zingen, ga ik dood, zei ik vaak. Maar de dood had het goed met je voor. In de vroege ochtend van 28 juli kwam hij herhalen nog voordat je uitgezongen was. The shadow of your smile zullen we bewaren en koesteren in ons hart. Want daar blijf je zingen. U weet natuurlijk allemaal dat deze in verschillende periodes van mijn leven, en heel bijzonder ook in het begin van mijn carrière, de jaren 50, enorm succes in Amerika heeft gehad, wat natuurlijk nogal bijzonder is. Zeker in het jaar die bijzonder was. Later is het eigenlijk, toen de tijd van weer terug is, in New Orleans en liet iedereen in dat immense stadion, waar alle jazzgroepen van de wereld zaten, nou ja, zien moest eigenlijk. En als je dan met Amerikanen praatte over die reis en de liedjes hoorde, er iets van haar, maar ze kenden haar nog niet. En ze keken dan naar de hoes van die platen, op die tijd waren er allemaal platen. Dan kreeg je stevast dezelfde vraag te horen. En dat is heel moeilijk om die vraag te reproduceren, politiek correct, maar het werd wel gevraagd door Amerikanen. Is die belangrijk? Dat is toch niet mogelijk, iemand die met zo'n timing onze muziek zingt. En ja, zij kan belangrijk Rotterdam, maar dat zei ze dan niet. En daarom zou ik eigenlijk willen dat al die Amerikanen nu de komende 10 minuten even zouden kunnen horen wat we u gaan laten horen. Dat zong ze op haar LP, American Modern Jazz, de eerste LP die ze met Pink en het trio maakte. Dat was de gelegenheid van de huwelijk, daar heette hij ook zo. Ze zong dat nummer in Juan Latin, waar ze gekozen werd op de beste zangeres van Europa. Ze zong het nummer over hetzelfde jaar als dat het Songfestival in Knop. En dankzij dat nummer won de Nederlandse groep die heel erg achterstond. En dat is een nummer, een lied uit een negeropera. Poëres, geen loestel, maar een opera. Santana. Dat werd eigenlijk alleen maar op de opera manier door zwarte zangeressen gezongen. Tot die tijd.